En dan is het heel oorware juster. Je bij mij in Haas nog wel sneeuw, maar ik een lietse wraad, toch mist. En dat is ik logisch. Een koude ondergroen, mildere lucht hinnen, jouwt dan vaak mist. En zo zult de komende dagen ik blijven. De nachten nog altijd een temperatuur boven nul. Laat ik er maar gelijk maar beginnen. Joen en vannacht kans op mist of dichte mist, dus een waarschuwing voor het verkeer. De temperaturen die komen te liggen tussen de 1 en de 3 graden in de plus. Maar dan kan het op plekken nog altijd wel geleid worden, vooral als het even wat opklaart. En dan de wind, die is er net, die komt uit verschillende richtingen en krijgt 1 en 3 zie ik het meer en meer het westen op. Morgen hoe dag. Een dag maar op een eind mist, misschien hier en daar wat stoorijn, je hebt erbij. En verder een donkere dag, de zin komt er net aan te pas. Wel hege temperaturen, echt taaibaar, 6 graden als temperatuur. En de wind, nou, die zal weer zwak of matig wezen. Krijgt 1 en 3, daar blijft het denk ik bij. En ik werd het meest uit het westen maar dat het nou lijkt. Dan in de jontijd in de nacht en gaan we weer richting de 0 graden. Kans op mist, wat stoorijn, kans op gladens. Ja, en de sneeuw, nou, bewolking. Mist misschien nog wel. En we hebben, denk ik, in het kust- en watergebied nog even kans op wat zinnen. En in het noordelijke pad van de provincie. Verder een temperatuur die luidt zomaar bij de 4 of de 5 graden heen. Daarmee wordt het alweer wat kouder. De wind uit verschillende richtingen tussen west en oost. En die is zwak of matig. In de nacht een temperatuur om bij de 0 of -1 en kans op gladens. Dan, manje, tieze, waasje. De temperaturen zakjes daar gewoon naar de 3 of 4 graden. Maar in de nacht niet alweer lichte frost. De zinnen komt erbij, dat is positief. Droegwaar, dat is positief. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.